अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। एक बार सब हज़रात दरूद शरीफ पढ़ें। सलातुम व सलामुन अलैका या सय्यदी या हबीबी या रसूलल्लाह। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मुअज़्ज़ज़ मोहतरम उलमाए किराम, बुजुर्गो दोस्तों, पाक दामन माओ, प्यारे बच्चों, आज हम लोग ईद मिलादुन नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम मनाने के गर्ज से यहाँ पर इकट्ठा हुए हैं। Ik wil kort zijn dat het al 10:30 is en bij de SMA proberen wij tegen 10:30 te eindigen met onze jalsas. Maar ik heb een speciale boodschap die ik wel zal proberen kort te houden. Ik zal mijn best doen om het goed uit te leggen. Als jullie allemaal je best doen om het te begrijpen, dan denk ik dat wij elkaar wel zullen bereiken. Wij horen heel vaak van onze Ahle Sunnat ulama'i kiram en onze Ahle Sunnat a'imma'i izam en onze meerderen praten over liefde voor de profeet Mohammed sallallahu ta'ala alayhi wa sallam. En vaak horen wij een hadith aanhalen: La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa walidihi wa nasi ajma'in. Of kama qala sallallahu ta'ala alayhi wa sallam. Hetgeen betekent dat niemand van jullie een ware moslim kan zijn als hij niet meer dan alles, meer dan van zijn ouders, meer dan van zijn kinderen en meer dan van alle mensen van de profeet houdt. Dat is een hadith die bekend is. Hebben wij zoveel keer gehoord dat wij het eigenlijk uit het hoofd moeten kennen. Maar wij gaan een beetje verder denken en onszelf afvragen: waarom moeten wij meer van de profeet houden dan van onze vader, dan van onze moeder, meer dan van onze kinderen, meer dan van onze vrienden en familie en kennissen en buren en meer dan van alle mensen? En er is een hadith waarin Rasulullah sallallahu ta'ala alayhi wa sallam, toen hij deze uitspraak deed in de tegenwoordigheid van zijn sahabis, dat Hazrat Umar Farouk radiyallahu ta'ala anhu zei: Ja Rasulullah, ik hou meer van u dan van mijn vader, dan van mijn moeder, dan van mijn broers en zusters en dan van alle mensen, behalve meer dan van mijzelf. Ik hou meer van mijzelf dan van u. Toen zei de profeet Mohammed sallallahu alayhi wa sallam: Umar, dan ben je nog geen moslim. Dan ben je nog geen mu'min, nog geen gelovige. En toen zei Hazrat Umar Farouk: Ja Rasulallah, ik hou van u zelfs meer dan van mijzelf. Huzur alayhi salatu wassalam zei: Umar, nu ben je pas een echte moslim. Maar waarom? We hebben Rasulullah sallallahu ta'ala alayhi wa sallam niet gezien. We weten niet eens hoe hij eruit zag. We hebben wel gehoord, zijn persoonsbeschrijving hebben wij gehoord van de ulama'i kiram die over hem vertellen. Maar persoonlijk hebben wij hem niet gezien, we hebben hem niet ontmoet, we hebben hem niet gekend.
Waarom moeten wij meer van iemand houden die wij nooit hebben gezien? Wat betekent hij voor ons? We kennen onze vader, we kennen onze moeder, onze broers, onze zusters, onze kinderen, onze zonen en dochters en onze buren en familie en vrienden, allemaal kennen wij. We weten dat onze vader ons heeft grootgebracht, hard gezwoegd en gewerkt om ons groot te brengen. We weten dat onze moeder zoveel heeft moeten opofferen en zoveel ontberingen heeft moeten doorstaan voor ons. Wij kennen de vaderliefde die wij hebben gekregen en de moederliefde die wij hebben gekregen. We kennen de relatie tussen onze broers en zusters, tussen onze vrienden, kennissen, familie en buren. Die kennen wij. Daarom houden wij van onze vader. We weten wat hij voor ons heeft betekend. We houden van onze moeder. We weten wat zij voor ons betekent. We houden van onze broers en zusters, omdat wij daar redenen genoeg voor hebben. Maar nee, we horen telkens, we moeten meer van Rasulullah houden dan van onze vader. Onze vader die ons zo hard moest werken om ons te verzorgen, om ons alles te geven, om ons tevreden te stellen en blij te maken en te voorzien in al onze behoeften. Onze moeder heeft zoveel geleden om ons, maar we moeten meer van Rasulullah houden die wij nooit hebben gezien en nooit hebben gekend. Waarom? Is er iemand die ooit naar het antwoord op deze waarom heeft gezocht? Is het niet nodig dat wij even gaan kijken? Waarom dan? Wat betekent de profeet Mohammed sallallahu ta'ala alayhi wa sallam voor ons? Onze moeder houdt van ons. Onze vader houdt van ons. Onze broers en zusters houden van ons. Dan moeten wij als tegenprestatie ook van hem houden. Als wij problemen krijgen, komt onze vader ons te hulp. Onze moeder komt ons te hulp. Onze broers en zusters, familie, vrienden, kennissen, buren, collega's komen ons te hulp. Maar toch moeten wij, we moeten van ze houden, maar niet zoveel, meer van Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ik ga het kort maken, dan ga ik zeggen waarom. Want ik weet dat een heleboel van ons niet kunnen antwoorden waarom. Broeders, zusters, kinderen, we zijn hier op aarde, maar niet voor eeuwig. Er komt een dag dat wij weg zullen moeten gaan. Naar een andere wereld. Naar de eigenlijke wereld waar wij thuis horen. Wij horen hier niet thuis. We zijn hier tijdelijk gekomen. Wij moeten ons gelukkig prijzen dat Allah tabarak wa ta'ala het voor ons gemakkelijk heeft gemaakt. Dat wij in een moslimgezin geboren zijn geworden. En dat wij op de weg die leidt naar Allah tabarak wa ta'ala, de weg die leidt naar het paradijs, de weg die leidt naar gelukzaligheid, dat wij op die weg geboren zijn. We moeten het alleen maar bewandelen. Maar er komt een dag dat wij weg zullen gaan. Onze vader zal ons op zijn schouder dragen en wegbrengen. Hoeveel hij ook van ons houdt, hij zal afstand doen van ons. Onze moeder zal ook afstand doen van ons. Onze broers, zusters, kinderen, zonen, dochters. Iedereen aan wie wij zo sterk gehecht zijn. Iedereen die wij niet willen laten en die ons ook niet willen laten. Wij zullen van ze ooit moeten scheiden. En we zullen ergens terechtkomen. We gaan weg. Alleen. We zullen eenzaam zijn. Vanaf het moment dat men ons heeft vergezeld naar onze laatste rustplaats, zoals wij dat hier op aarde noemen. We weten niet of het onze rustplaats
begraafplaats zal zijn of een plaats van straf zal zijn, dat weten wij niet. We weten het niet. Maar als wij daar zijn, dan keert iedereen terug naar huis en we moeten alleen doorgaan. En denk goed na, als wij hier op aarde ergens moeten gaan, zoeken wij gezelschap. We willen graag dat onze vader ons begeleidt, onze moeder ons begeleidt, onze broers en zusters en vrienden en familie ons begeleiden. Dat willen wij graag. En als wij dan deze mensen met ons hebben op reis, dan voelen wij ons sterk, veilig en beschermd. En we vrezen geen gevaar. Maar als al deze mensen ons brengen en zeggen, oké, vanaf hier moet je maar alleen gaan hoor. Dan gaan wij niet gelukkig zijn. We gaan niet blij zijn. We zullen vrees hebben. We zullen angstig worden. We gaan alleen verder. We gaan het niet durven. Maar die dag komt dat wij hulp zullen zoeken. Dat wij hulp nodig zullen hebben. En dan gaan wij roepen naar onze vader. Maar die is er niet. We gaan roepen naar onze moeder. Die is er ook niet. We gaan roepen naar onze broers en zusters. Die hebben ons verlaten. We gaan roepen naar onze zonen en dochters. Geen antwoord. Daar waar wij alleen zullen zijn. Zullen wij naar al deze vrienden, aan wie wij zo gehecht zijn, aan deze kennissen, familie, zullen wij roepen, maar ze zullen geen antwoord geven. Ze zullen ons verlaten hebben. We zullen alleen zijn en dan gaat er iemand komen. En die iemand zal zeggen, vrees niet. Je hield van je vader, hij is er niet meer, hij heeft je verlaten. Je hield van je moeder, die heeft je ook verlaten. Je broers en zusters aan wie je zo gehecht was, die zijn er ook niet meer. Je vrienden, kennissen, familie, buren, collega's, niemand is er. Je bent alleen. Maar er is één die genadig is voor jou. Genadig meer dan je vader. Genadig meer dan je moeder. Meer dan je broers en zusters, vrienden, familie en kennissen. Er is iemand die van je houdt. Je vader hield van je. Je moeder hield ook van je. Je broers, zusters en iedereen hielden ook van je. Maar niet zoveel. Zoals deze ene persoon die nu komt. Want die hielden van jou. Maar ze hebben je verlaten. Maar deze heeft zich nooit laten zien. Hij heeft jou nooit gesproken, nooit bij je geweest. Wachtende op het moment dat je alleen zou zijn en hulp nodig zou hebben. Dan zou hij komen en die persoon verschijnt nu. Rasulullah sallallahu ta'ala alayhi wa sallam. Sallallahu ta'ala alayhi wa sallam. Maar dan gaan wij verder. Er komt een dag. Allah tabarak wa ta'ala zegt in de Koran al-Karim. Yawma yafirrul mar'u min akhihi. Er zal een dag komen dat de mens zal vluchten voor zijn broer. Wa ummihi wa abihi. En van zijn vader en van zijn moeder. Zal hij vluchten. Wa sahibatihi wa banihi. Van zijn partner en van zijn kinderen zal hij vluchten. Dat zal zijn op de dag van Qiyamah. Niemand zal de ander te hulp willen schieten. Iedereen zal denken, de weinige goede werken die ik heb meegebracht, wil ik behouden voor mijzelf. Daar komt mama, die zal een beetje van mijn namaz willen vragen, vlucht weg. En daar komt papa, die zal een beetje van mijn zakat willen nemen, vlucht weg. Daar komt Bhaiya, en daar komt Boeboe. En daar komt Bedoua en Bediwa en allemaal. En zij zullen mijn geiraat en sadaqaat van mij af willen pakken, omdat zij die nodig zullen hebben op die dag. Laat me liever weglopen. En ze gaan allemaal wegvluchten voor elkaar. Ze zullen alleen maar denken aan zichzelf.
Ze zullen alleen maar aan zichzelf denken. Dan zal er iemand komen. En die iemand zal zeggen, laat je vader hoor. Hij hield wel van je en jij hield ook van hem. Maar vandaag niet. Laat je moeder ook hoor, want die hield van je. Maar vandaag niet. Laat je broer en zuster. Er is iemand die zoveel van je houdt. Meer dan van je vader, dan van je moeder, dan van je zonen en dochters en vrienden en alle mensen. Daarom moeten wij van Rasulullah meer houden dan van alle mensen. Daarom. Dan zullen wij gered worden. Dan zullen wij ware gelovigen zijn. En als wij dan van de profeet houden, meer dan van alles, dan zal mijn vader mij niet kunnen verleiden tot dingen die de profeet niet wil. Als wij meer van de profeet houden, dan zal mijn moeder mij ook niet kunnen verleiden van dingen die de profeet, waarvan de profeet houdt. En zo kunnen wij doorgaan. Wij kunnen namaz doen. Wij kunnen vasten. Wij kunnen zakat geven. Wij kunnen hajj doen. Wij kunnen sadqa en khairat doen. Wij kunnen Koran al-Karim leren. Maar als dat alles niet gebeurt in liefde voor Rasulullah sallallahu ta'ala alayhi wa sallam, dan heeft het geen waarde. Dan is die namaz waardeloos. Dan is je roza waardeloos. Dan is je hajj en zakat zijn allemaal waardeloos. Rasulullah sallallahu ta'ala alayhi wa sallam had ook in zijn tijd toch mensen die namaz deden achter hem in de Masjid Nabawi. Dat die hadden wij ook. En op een vrijdag in de Masjid Nabawi, de mensen die gezien werden als Sahabi Rasul, als de metgezellen van de profeet Mohammed alayhi salatu wassalam. De profeet stond op zijn member en hij zei, hey jij, donder op van hier, uit de masjid, je bent een munafiq. En jij, ga weg van hier, je bent een munafiq. En jij ook, jij leest namaz achter mij, ga weg, je bent een munafiq. Dat is een hadith, onze ulama kiram kunnen dat bevestigen. Zij deden hun namaz achter Rasulullah samen met de sahabis in de saf, terwijl zij munafiqin waren. Dat betekent, al gehoorzaam je de profeet, dan betekent dat niet dat je van hem houdt. Want sommige mensen zeggen, als je van de profeet houdt, moet je hem volgen. Er zijn zoveel mensen die van de profeet, die de profeet volgen zonder van hem te houden. Dat had ze toen ook. De munafiqin deden dat. Om de moslims te proberen te bedriegen. Ik geef een klein voorbeeld, dan ga ik stoppen. Iemand gehoorzaamt zijn vader. Hij gehoorzaamt zijn vader omdat hij van zijn vader houdt. Alles wat die vader hem vraagt, doet hij. Die vader heeft hem niets te geven. Hij heeft geen geld, geen mooi huis, geen mooie auto, geen groot erf en terrein. Hij heeft niets. Maar die zoon houdt van die vader. Hij weet dat hij niets van die vader kan krijgen. Maar uit liefde voor hem gaat hij hem gehoorzamen. Dat is gehoorzaamheid. Maar een andere denkt, mo volg sami pataki mo arkier. Wa minawala sa oso. Minawala sa jari. Amoy oto, miwaning dus mo ora pa bungere mo arki sa may taki. En in zijn hart denkt hij, wat heb mij zo de jongen dat met ik dit zat? Wat heb mij dit dat moet ik dit zat? Die mensen die dat niet weten zeggen, is een goede zoon hoor hij gehoorzaam zijn vader. I pakka bedwaba. Abang baap je nek sabat mane. Maar hij weet niet. Die bedwa baap के sabat mane हैं. साथ ही साथ दुआ करे कभी घटे और सब हमारे बढ़े. Social करे. Dat is ook gehoorzaamheid. Maar dat is een vervloekte gehoorzaamheid. Als wij de profeet gehoorzamen, moet dat zijn uit liefde voor hem. Omdat die liefde ons zal helpen op de dag van de Qiyamah
en onze namaz acceptabel gaan maken. Er zullen zoveel mensen komen op de dag van Qiyamah met veel namaz, veel roza, veel zakat, veel hajj, veel ibadat. Alles zal worden verworpen en afgewezen, omdat zij uit begeerte voor andere zaken de profeet hadden gehoorzaamd. Laat ons, broeders, zusters en lieve kinderen, vandaag besluiten dat wij begrijpen waarom wij van de profeet meer moeten houden van iedereen. En dat wij hem gehoorzamen uit liefde voor hem. En zelfs niet uit liefde uit... MashaAllah. Terusnya pada Faiz apa yang betul. Allahumma salli ala Sayyidina wa Maulana Muhammad wa ala ali Sayyidina wa Maulana Muhammad wa barik wa sallim. Broeders, er zijn zoveel stoelen hier leeg. Kijk hier. Komen jullie binnen zitten? Want hier is de zegen meer dan buiten. We moeten niet buiten staan of buiten zitten. We zijn toch geen buitenstanders. We moeten binnenkomen. Er is ruimte genoeg. Alhamdulillah. Er is meer zitruimte helemaal. Kijk daar. Ik denk dat iedereen die daar buiten is hier plaats kan nemen. Nee, ik zie hier nog 4 stoelen. 5. Dokter, kom hier voorin, man. Kijk. Jagah hai. Alhamdulillah. Broeders, zusters en kinderen, ik zal besluiten. De regen geeft mij een sein dat ik te veel heb gesproken. De zegen begint al neer te dalen, dus hoeft niet meer te praten. Mogen Allah tabarak wa ta'ala jullie allemaal zegenen. Niet met deze regen alleen, maar met zegen. En dat wij ware dienaren en liefhebbers van Rasulullah sallallahu ta'ala alayhi wa sallam worden. En ons geloof belijden uit liefde van de profeet. Dan zullen wij geen brokken maken. Dan zullen wij werkelijk de goede stappen zetten en niet wankelen. Wa akhiru da'waya alhamdulillahi rabbil alamin.